Hier bij Vincennes in Parijs kwam Mata Hari op 15 oktober 1960 voor het vuurpeloton. In dit gebouw is ik het militaire archief onderbracht van het ministère de l'Armée. Het archief met het hele dossier over Mata Hari, goed 60 stukken, ligt hier op tafel. Voor Mata Hari experts en journalisten. De stukken gaan nog nooit in het openbaar te zien geweest. Dit is belangrijk. De telegrammen die in 1960 uit Spanje naar Duitsland gestuurd waren. Hier wordt verteld over haar spionagewerk. Mata Hari's codenaam is H21. De telegrammen werden onderschept door de Franse geheime dienst. Dit soort bewijs wijzen dat Mata Hari een spionne was voor de Duitsers. Maar nevens onderzoeker Jean-Pierre Turberg had het een opzette valwest. De telegrammen binnen verstuurd in een codering dat de Duitsers van wisten dat Frankrijk die makkelijk ontcijferen kon. They were written in a code. Ze waren schreeuwen in een code. Ik denk dat ze het de bruine code nemen, die weer nogal oud. Die code konden de Fransen al lang. Ze kon ik heel makkelijk lezen, soms zelfs rapper als de Duitsers zelfs. Dus zo gauw als de telegram onderschept waren door de Fransen, weer de contrageheime dienst heel gelukkig. Want aan die tijd konden ze geen het bewijs vinden tegen Mata Hari. Dat hadden ze nodig om te verantwoorden dat ze haar deerschieten kon. To justify the fact that she was to be condemned to death. Helaas zijn alleen nog de Franse transcripties van de telegram bewaren bleven. Maar de Franse militaire rechtbank stelde in 1960 net volle vraagtekens bij de telegram. Maar veroordeelde Mata Hari rap tot de deerstraf. Ze was deersketten, de vrouw die haar leven begon als middenstandsdochter Margaretha Zelle in Ljouwert. Europa veroveren als exotisch doenseres. Het beer deelde met tientallen hege officieren en mannen van kwieze kwansje. Er zijn boeken en films over haar maken en ik bij deze expertreis in Parijs reis je de mensen net over haar uitpraat. Wat is het dat Mata Hari na 100 jaar nog zo boeiend maakt? Vreeg je aan schrijfster en historica Julie Wheelwright. Her espionage case, it really is one of the best. Mata Hari's spionagezaak is een van de best documentaire zaken uit de Eerste Wereldoorlog. En ik denk dat we haar herinneren blijven om wat dat verhaal inhoudt, dat we het heel tijd weer terug vertellen. En ik denk dat zij het gevoel weerhoudt van een soort van mannelijke angst voor vrouwelijke seksualiteit en macht van vrouwen, vooral in oorlogstijd. Particularly in a time of war. Van Mata Hari zijn vooral foto's, documenten en wat persoonlijke bezittings bewaren bleven. En als ziekes naar Mata Hari in Parijs, komt ze bij gelijks in dit Grand Hotel, dat ze geregeld gewoon wennen, onderhouden waard door man en ik wil op de pof libben. En in de gaten houden waard door de politie. Het spannende, maar ook het persoonlijke en het dramatische verhaal van Mata Hari wordt in oktober wijdwijdig verteld in het Fries Museum.